En blijf wel in je benen. Hakken wijd, heel goed. Het is een goede training voor waterpolo-spelers. Die handen zijn. Ja, en maak een rondje. Ja, pak je weer. Ja, met gebruiken, mag je nou maar overkijken, maar papa mag je zwaaien naar hun. Blijf lachen als het nou niet ja, gaan goed hoor. Nou, met je andere hand zwaaien. Jee. Goed Met zo. je 2 handen zwaaien. Los. Wauw, met losse handen. Niet vasthouden. Ja, adembenen weer onder water en die gaan aftellen met jullie ouders. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,